Jan Henk, we staan voor het beeld van Leo. Een mooi bronzen gestalte van de oud-doelman. Beeld voor Leo. Han Hollander, Kees van Kooten, John Oude Wesseling. Waarom Leo Halle? Ja, waarom Leo Halle? Dat heeft de werkgroep zich ook afgevraagd toen we begonnen met een standbeeld. En dan kwamen een aantal ervoor in aanmerking. Maar op een gegeven moment hebben we zelf wel gezegd van we willen graag een beeld voor iemand die niet meer onder ons is. Dus dan vallen er dus een aantal af. Blijft er natuurlijk een heel wat over. En op een gegeven moment was er sprake van bij de verbouw en nieuwbouw van het stadion dat de tribune die de naam Leo Halle droeg niet meer de naam van Leo Halle zou krijgen. Maar net als alle andere vakken de naam zou krijgen van de Vetkampstraat bijvoorbeeld. En toen hadden wij zoiets van, nee, dit is het moment. De naam van Leo Halle moet echt in ere blijven. We hebben dus op een gegeven moment gevraagd van, goed, we moeten de familie polsen. En iemand tipte ons dat Ben Halle ook weer regelmatig in het stadion kwam. Daar heb ik contact mee gezocht en die was meteen, ik kan wel zeggen, erg enthousiast en ook vereerd en ontroerd. Dat we een standbeeld wilden gaan oprichten voor zijn vader. Ik heb er zelf niet zo gek veel voor gedaan. Bedankt. Wat ik wilde, ik vind het wel heel bijzonder. Ja. En ik kan me zo voorstellen, iedere keer als ik naar de mes ga, dan wil ik hier gewoon even langs lopen. En dan ga ik hem gedag zeggen. Ik hoop dat meer supporters dat gaan doen. Want een hele vriendelijke man die altijd iedereen gedag zei, maar vooral mij. En misschien dat ik hem dan wel aan de achterkant zo op die broek even een tikje geef. Ik ben meer dan tevreden. We wilden aan het begin wilden we een beeld hebben wat de kracht en de geschiedenis van de club uitstraalde. Maar het moest ook een beeld zijn wat kwaliteit had. Er zijn een aantal voorbeelden in Nederland te vinden, helaas, van standbeelden waarvan wij zeiden dat willen we niet. Het moet kwalitatief een goed beeld zijn en het moet iets uitstralen. En in die zin ben ik meer dan tevreden.